Teunissen Limburgse wielrenner 2012. Verbijstering over gestolen boeket. Het is vandaag 4 december. Dit is het 5e Stipillemaasjournaal. Fons Bruins wordt de interim-directeur van het Orkest van het Zuiden. Dat is de voorlopige naam van het orkest dat ontstaat uit een fusie tussen het Limburgs Symfonieorkest en het Brabants Orkest. Bruins is momenteel interim-directeur van de Schouwburg in Venray. Fred Weijers volgt Bruins per 1 januari 2013 op als directeur van de Venrayse Schouwburg. Fons Bruins heeft grote ervaring in de theatersector en heeft als directeur-programmeur gewerkt bij onder meer de Schouwburgen van Sittard, Heerlen en Eindhoven. Hij gaat zich bij de vorming van het nieuwe orkest bezighouden met de dagelijkse leiding van alle activiteiten, inclusief de personeelsformatie. Alles is erop gericht om het orkest in september 2013 in de nieuwe opzet van start te laten gaan. Mike Teunissen heeft de wisselbeker overgenomen van Wout Poels. Hij is gisteravond in Café Hulsman verkozen tot Limburgs wielrenner van het jaar 2012. Het was bijzonder dat de avond in Venray werd georganiseerd. Door gesprekken van de gemeente en de Wout Poels fanclub met de organiserende Club van 24 werd besloten om de uitreiking dit jaar voor het eerst in Noord-Limburg te doen. Allereerst werd op de avond de renner van de toekomst bekendgemaakt. Deze prijs werd door gedebuteerde Noël Lebens overhandigd aan de 22-jarige Yannick Jansen. Hierna was het de beurt aan burgemeester Hans Gielissen om de envelop open te maken voor de grote prijs van de avond. Blij verrast mocht hij de prijs uitreiken aan onze Mike Teunissen uit IJsselstein. Ik wist het niet, maar het is Mike Teunissen. Proficiat. Van harte gefeliciteerd. Had je het verwacht? Nee, eigenlijk niet. Ja, ik had dan de planning om naar Mallorca te vertrekken. En op het laatste moment kreeg ik dat te horen dat ze toch heel graag wouden dat ik erbij was. Dus ja, dan denk je natuurlijk wel van ja, dan hoop ik wel dat ik heb gewonnen. En goed, achteraf blijkt dan ook dat ik gewonnen heb, dus dat is mooi. Mooiste prijs nu in je prijzenkast? Ja, dit is natuurlijk wel echt iets unieks. En er staan toch echt wel een paar mooie namen al op die lijst. Dus dat is wel mooi dat ik daar dan nu ook deel van kan uitmaken. Ja. 2012 was eigenlijk een pechseizoen voor het Limburgs wielrennen. Echter voor Mike was het een mooi jaar voor het veldrijden en op de weg. Hij werd tweede in de eindstand van de Wereldbeker veldrijden en nam deel aan de Ronde van Italië voor belofte. Echter de kroon op het seizoen was toch wel zijn Europese overwinning. Ja, een paar weken geleden ben ik Europees kampioen geworden, het veldrijden. Dat is natuurlijk wel een aansprekende titel en ook wel de hoogste titel die ik tot nu toe behaald heb. Dus dat is dan eigenlijk wel mijn mooiste resultaatje. Maar ook dit weekend nog een mooie prestatie geleverd. Ja, ik had eigenlijk dit weekend voor het eerst weer gewonnen na mijn Europese titel. Dus het was even een paar weken wat minder, maar nu afgelopen weekend weer gewonnen. Dus dat is natuurlijk wel mooi en ook mooi om een keer weer te winnen in die Europese trui. Ja. De hele familie Teunissen was gisteravond aanwezig om de prijsuitreiking bij te wonen. Opa, zus Brit en natuurlijk zijn ouders, die vol trots naar de prijsoverhandiging met hun zoon keken. Het is een mooie erkenning voor hem het afgelopen seizoen. En verdiend denk ik ook wel. Dus je ziet inderdaad hoe hij op de weg gepresteerd heeft, hoe hij in het veld rijdt. En zo'n mooi eind van 2012 brengt de vraag wat volgend jaar voor Mike gaat brengen en of het nog beter kan. De IJsselsteinse renner blijft ambitieus en heeft hoge doelen voor 2013. Ja, aan het begin van 2013 heb je al het Nederlands kampioenschap en het wereldkampioenschap. Dus dat zijn natuurlijk wel hele belangrijke zaken. En als je Europees kampioen bent, dan kun je ook wereldkampioen worden, denk ik altijd maar. Dus dat is dan wel het volgende doel eigenlijk. Nou, Mike gaat in ieder geval zijn crossseizoen afmaken. En van daaruit gaat hij op de weg samen met de Continentals van Rabo rijden. Ja, en dan is het gewoon even kijken van hoe gaat dat. En dan zal hij misschien daarna een keer toch zijn keuze moeten gaan maken tussen de weg of het veld. We wachten af. Wat denken jullie? Ik weet het niet. We denken van alles, maar we zeggen nog niks. Het winterspektakel Venray on Ice wordt geopend op vrijdag 14 december.
om 8 uur 's avonds op het grasveld bij de Grote Kerk. Zoals bekend kreeg de stichting Venray Events vanwege de geluidsoverlast die de koelingen vorig jaar veroorzaakte, dit jaar geen vergunning van de gemeente Venray voor het plaatsen van een ijsbaan op het Schouwburgplein. Daarom wordt dit jaar uitgeweken naar de locatie bij de Grote Kerk. Tijdens de openingsavond op 14 december is het schaatsen op de ijsbaan gratis. Wel moeten schaatsliefhebbers die avond zelf hun schaatsen meebrengen. 5 jaar geleden verongelukte de vader van Tilly de Mulder op de Noordsingel bij de kruising met de Overloonseweg. Afgelopen donderdag was de sterfdag. Om iets speciaals met het lustrum te doen, besloten Tilly en haar zus om een bosje rozen vast te maken aan de verkeerspaal waar het ongeluk plaatsvond. En tot onze verbijstering kwam mijn zus hier dags daarna weer langs en toen waren de bloemetjes weg. Alleen de strik die hangt er nog. Dus ja, dat vind ik eigenlijk toch wel respectloos dat mensen dus op deze manier gewoon iets meenemen zonder erbij na te denken hoeveel verdriet ze mensen daarmee kunnen doen. Tilly en haar familie zijn teleurgesteld. De bloemen verwacht zij niet terug te krijgen. Maar met dit verhaal hoopt ze wel dat de mensen inzien dat een dergelijke actie meer gevolgen heeft dan de daders misschien verwachten. Ja, dat mensen er gewoon bij nadenken dat achter zo'n bosje bloemen verdriet schuilt. En dat de mensen dat niet voor niks doen. Dat niemand zomaar daar bloemen hangen. Als je bloemen wilt hebben, ga je naar een winkel. Dan ga je niet naar zo'n plek, sowieso al een vrij onnatuurlijke plek waar je dan midden op straat aan zo'n paar bloemen hangen. Dat is niet normaal. Dan gaan mensen moeten er gewoon bij nadenken voordat ze zoiets meenemen. En dat wil ik mensen gewoon duidelijk maken dat dat gewoon echt niet kan. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Woensdagavond is een nieuwe aflevering van Spang. Donderdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwsuitzending. Zo direct nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het bewolkt. Morgen overdag zijn er wolkenvelden, stapelwolken en opklaringen. Er is geruime tijd veel bewolking, met 's ochtends perioden met natte sneeuw. 'S Middags is er een winterse bui, maar er zijn ook opklaringen. Het wordt hooguit 3 graden. De wind is de hele dag matig. Fijne avond nog.